door niet over te willen, raak ik natuurlijk ook niet opgelost. Ik denk dat onze partij ook dat zou je zeggen, waar we ook open staat voor moslimbegraafplaats die iedereen hebt. En ik denk dat dat ook wel een apart perceel moet zijn. Dus ook volgens het geloof. Het is niet zo dat wij het zouden willen, maar als we de gestorvenen moeten begraven volgens de moslimrichtlijn, dan moet je ook zien dat die persoon ook de aparte perceel en volgens de reglementen van de moslimgeloof moet zijn. Het is niet alleen de persoon zelf zomaar begraven naast een christen. Ik denk dat dat ook aan de voorwaarden moet voldoen. En ik denk dat wij eigenlijk erop staan die de komende 6 jaar te willen realiseren. Ja. Of wat weten jullie dan dat er ligt bij die mensen dat dat hun nodig en behoefte zijn? Oké, dat is een vraag van 4:30. Bakkie beginnen. Het feit dat dat bij de gemeenschappen van een ander land naar hier zijn, Amerikaanse gastarbeiders zijn, bijna allemaal dezelfde geloof hebben. Er is op zich eigenlijk, denk ik, niet veel verschil wat het probleem betreft. Ik ga ook niet zeggen dat ik heel veel weet daarover. Ik heb wel kennissen, ook een aantal Marokkaanse vrienden, maar de problematiek verschilt eigenlijk niet veel, vind ik. Er zijn een aantal zaken al aangekaart geweest, problematiek in de zaken terechtstelling, in zaken onderwijs, in zaken het gebrek aan Nederlandse taal en dergelijke meer. Dus het zijn er allemaal, ik denk niet dat je daarvoor een onderscheid moet maken. Ook de moslimbegraafplaatsen bijvoorbeeld, wat dat ook bij hen heeft, dat weet ik. Ook de vrouwenwerking, hoe dat bij die vereniging gaat en de problemen daar rond, of de dingen dat ze willen organiseren, culturele activiteiten dat ze willen organiseren. Dus via en via mijn werk heb ik wel contact met Magdalena. We hebben hier de hele tijd over de allochtonen gesproken, dus ik denk dat iedereen daar een beetje in zit. We hebben niet gezegd, Turken hebben die problematiek, maar we waren de hele tijd over allochtonen. Ik heb een beetje moeite met de laatste vraag, dat is echt wel om een debat aan te gaan. En ik denk dat we de mensen nu niet moeten gaan begoochelen met wat vind je en wat is het beleid, wat zou je moeten doen. Dat is nu mijn mening. Wat ik eigenlijk zou willen weten, dat is, ik ben zelf gemeenteraadslid in Groen. Mijn Groen in de stad in Gent en het is een zeer zwaar mandaat. En ik ben niet echt overtuigd, of kunnen jullie mij overtuigen, van kijk, jullie worden misschien verkozen. Hoe hard gaan jullie daarvoor gaan? Zoals Ken dat straks al heeft gezegd, velen haken af op een velen haken af na een korte tijd. Sommigen, ook mannen, haken af, niet alleen vrouwen, ook niet alleen allochtone mensen, ook autochtonen. Het arrangement in de stad van Gent weegt enorm. We hebben 2 vergaderingen, minstens in de maand. Op deze agenda staan ongeveer 217 punten. Bedoel, je moet er wel gaan. Wat is jullie engagement? Overschatten jullie dat of onderschatten jullie dat? We hebben al 30 jaar in hand van Turkse origine, van Bach, voor 5 jaar. Gewoon op de Brugse poort. Er is daar een project opgestart, zuurstof in de Brugse poort. Inderdaad, is daar stof. Maar dat is ongeveer 2 jaar geleden is daar een project opgestart dat we die huizen moesten afbreken, kraken, bouwen. Meneer de burgemeester was daar ook geplaatst bij een hele ploeg, de divisieploeg, mensen van de WRP, ABS, alles een massa, grote shows van. Alles plat, oké. Die werken zijn begonnen, 6 maanden geleden, is nog geen 100 meter dat afgewerkt is. Mijn kinderen staan op hun werk. En ik heb nog een andere vraag. Mijn vader is daar oneindig geweest met de belofte dat hij een sociale woning ging krijgen. Hij woont niet in een huurwoning die nog geen amper 30 vierkante meter is. Die man is 65 jaar, heeft 30 jaar gewerkt bij een België, is gepensioneerd. En betreft het onderwijs, mijn zoon heeft laag onderwijs gedaan op AKZ-straat.
99% allochtone kinderen. 100 meter verderop, als dat meer is met de piramide, daar zit ongeveer 90 à 95% Belgische kinderen. Ik heb daar geweest en ik heb daar antwoord op gekregen, ja, maar we zijn beperkt, we kunnen niet verder leven. Mijn zoon is naar het middelbaar onderwijs gegaan. Hij had enorm uitstekende punten, ik was een gieren vader op dat moment. Op de Atheneum, op de Maria Kerken, hebben ze het rapport gezien en hebben gezegd, dat is een flinke jongen. Maar 3 maanden later was ziek ik dat mijn zoon had nog met moeite 50% aan waardering. Ik vind dat er een oplossing moet komen, zowel aan ons kant als aan de kandidaten die hier staan, die ons gaan vertegenwoordigen in de politiek. Er moet iets aan gedaan worden. Het probleem is altijd op te lossen, maar het probleem aanpakken, dat moet ook weer. Maar ik hoor dat niet. Ik hoor dat gewoon niet. En wat zijn jullie? Ali's. Sammy zeggen dat straks van 18 jaar lang hebben wij het zeer goed gedaan in Gent, we kennen die hoofdgrondwet en nu gaan wij beginnen aan de deelgemeente. Heb je 18 jaar nodig gehad? Tweede punt, men sprak ook over het buurtonderzoek van een bevriende krant. Men sprak daarover dat de mensen meegewerkt hebben, dat men eigenlijk tevreden is ook onder de integratie en zo verder. Ik ken wijken in Sint-Amansberg waar men niet tevreden is, waar er geen integratie is, waar de mensen ontgoocheld zijn. En die hebben 6 en 12 jaar geleden hun stem gegeven aan de partij die hier gelukkig niet is. En het derde punt gaat over onderwijs. Oké. Sammy? Ja, ik vind het een beetje jammer op de manier waarop, ja, 2 bemerkingen die ik nu hoor. Enerzijds van 18 jaar lang, voor alle duidelijkheid, ik ben geen mandataris. Dus ik kan maar vaststellen dat mijn 18 jaar tijd wel wat werk geleverd heeft. Wel als je daar een probleem of vraagstelling hebt van, ja, de deelgemeente, ik vind dat een prioriteit. Ik vraag niet de verantwoordelijkheid op manier van spreken dat er nog niet genoeg geïnvesteerd is geweest in de deelgemeente. Dat is een eerste punt dat we meegeven, maar ik zet het wel op de agenda als persoonlijk iemand. Ik wil de mensen hier achter de tafel bedanken voor het interessante en toch